Hoewel de meeste mensen die lijden aan de COVID-19-ziekte gewoon weer genezen van het verwoestende syndroom, zijn de naweeën van deze besmettelijke longinfectie nog lang aanwezig. In het lichaam, in de maatschappij en in de economie. Dit blijkt uit een vraaggesprek met de arts en specialist publieke gezondheidszorg, Dr. Ruben Del Prado. Volgens hem is er een verschil tussen genezen worden verklaard en beter zijn. Wanneer de virologen, de internisten zien dat jij in een situatie bent waarbij je geen virus meer kan overdragen op andere mensen na een bepaalde periode van geen symptomen, word je ook op het dashboard van COVID-19 Suriname als genezen verklaard. Je kan dus geen virus overdragen op anderen. Dat wil niet zeggen dat je beter bent. En dat is iets wat een heleboel mensen niet weten. Dit virus, vertelde ik al, gaat als eerste naar je longen. En het geeft een reactie in het lichaam. Een gevecht vindt plaats tussen je lichaam en het virus. En dat is de koorts, dat is de vermoeidheid. En heel vaak wint het lichaam. Omdat je een goede weerstand hebt, je hebt een goed immuunsysteem. En dan wordt het virus uit het lichaam verwijderd of het virus wordt gedood. Deze strijd, deze oorlog, is net als wanneer je een bom gooit op een stad. De oorlog is misschien afgelopen, maar die bom is op die stad gevallen en een heleboel is kapot. Dit virus kan een reactie geven die een heleboel organen aantast. Dit virus kan stolsels geven. Dit virus kan infecties geven van bloedvaten in de longen, in de darmen, in de lever, zelfs in de hersenen. Dus al ben je niet meer besmettelijk, en dat heet het post-COVID-19 syndroom. Post betekent na, dat mensen nog weken, maanden vermoeid zijn, problemen krijgen met ademhalen, zich 2 dagen goed voelen en plotseling zich weer heel ziek en heel zwak voelen. Vooral de mensen die naar de intensieve zorg zijn geweest, de ICU. Het immuunsysteem van de mens speelt een belangrijke rol bij het bepalen van hoe ziek men wordt in geval van een besmetting met het coronavirus. Onderliggende ziektes zoals diabetes en hoge bloeddruk kunnen COVID-19 verergeren. Daarnaast zijn ook mensen zonder coronasymptomen besmettelijk en kunnen die het virus aan anderen overbrengen. Wie herstellen? We weten het vaak niet van tevoren, omdat sommige mensen van zichzelf al een lagere weerstand hebben. Omdat ze misschien hoge bloeddruk hebben, misschien suikerziekte hebben, misschien last hebben van vetzucht. Dus die hebben eigenlijk al een onderliggende ziekte. Als er daar ook nog een ziekmaker als een virus bij komt, is de kans groot dat je nog zieker wordt. Het vervelende is dat ook mensen die helemaal niet ziek zijn, die helemaal geen onderliggende verschijnselen hebben, toch heel ziek kunnen worden van dit virus. Je weet het niet van tevoren. Weet je, een virus is een organisme dat heel erg onberekenbaar is. Wanneer je een griep krijgt, net als bij je griep, bij sommige mensen krijgen een hele serieuze griep. Die zijn 5, 6 dagen ziek. Andere mensen die niezen, hoesten, hebben misschien geen eens een beetje koorts en ze worden weer beter. Dat heeft te maken met het immuunsysteem van het lichaam en ook de kracht. Moeilijk woord is de virulentie van het virus. Het hangt dus helemaal af van je weerstand, van als je nou symptomen krijgt, lichte symptomen krijgt of helemaal geen symptomen krijgt. Bij dit virus weten we al is het een heel nieuw virus, dat wanneer je nog geen ziekteverschijnselen hebt, dat je toch anderen kan besmetten. Het COVID-19-syndroom kent volgens Dr. Del Prado geen postfase. COVID-19 is er om te blijven en de mens moet ermee leren leven. Het zij op aangepaste wijze. Mensen zeggen van, ja, wat gaat er gebeuren na COVID? Juist. Er is geen na-COVID. We zullen altijd COVID hebben. We hebben ook geen na-HIV. We hebben ook geen na-dengue. Het is een virus en de wereldgemeenschap zal moeten leren leven met dit virus. Dat heet aangepast leven. Ik noem het niet het nieuwe normaal, want het is niet normaal. Het is aangepast leven. Ik ben nu bezig met het ministerie van Onderwijs, Wetenschappen en Cultuur te kijken naar de communicatie voor het weer opengaan van de scholen. Dat wordt heel anders. Het onderwijs wordt heel anders.
Het wordt een combinatie van virtueel onderwijs, dus distance learning, met fysiek onderwijs. En dat betekent ook dat de opleiding van de onderwijsgevenden anders moet zijn. De verwachting van de schoolgaanden en de studenten van de universiteit moet heel anders zijn. We kunnen zelf zeggen dat het gemoderniseerd moet zijn, want ook voor COVID-19 waren er landen en zijn er landen die die manier van onderwijs al heel lang toepassen. Dat betekent wel dat iedere schoolgaande, iedere universiteitsstudent toegang moet hebben tot het internet, toegang moet hebben tot het virtueel onderwijs en dus die devices moet hebben, een iPad of een smartphone. Dat betekent dat er een economische impact moet zijn, dat die aangeschaft moeten worden. Dus dat zal goedkoper gemaakt moeten worden. Maar ook bedrijven zoals Telesur en Digicel, die moeten misschien een regeling treffen dat de toegang tot dit virtueel onderwijs gratis is. Dat je niet hoeft te betalen voor het internet wanneer jij dat onderwijs moet volgen. Het betekent dat gebouwen die nu gebouwd zullen worden, ramen moeten hebben die opengezet kunnen worden. Dat de airconditioners in dichte gebouwen nu speciale filters moeten krijgen en misschien helemaal gemoderniseerd gaan moeten worden. Dat restaurants de ramen en de deuren open gaan moeten zetten. Dus dat is de nieuwe manier en dat hoeft niet iets te zijn waar we gebukt onder gaan. We moeten daarmee leren leven, maar wat is er nou verkeerd aan ramen en deuren die openstaan? En het beste is natuurlijk om ons zoveel als mogelijk te houden aan de COVID-19-regels, die stipt op te volgen en er zo voor te waken besmet te raken met het coronavirus.